Even je buiten zijn dier, jong. Destijds kon ik met een hele trolley gelopen. Kijk vandaag. Al je blij geld moet gaan voor kost. Geef mij zomaar kop hier. Zo meer glaas. Dit wordt die stroom. Binatje! Opa? Waar is deze zo lang, man? Kom verduidelijk mij wat omtrent mijn kaart gebeuren. Want hij kan niet nou de hele tijd willen slapen. Hier moet kost gekoopt worden. Heb je gezien hoe duur is die kost? Zij kan niet van mij willen die kant toe in. Ik heb nog naar mijn zoon toch gaan poppen met zijn kaart met een GN. Ja? Hier gestart. Toen zei hij moest met jou 200 wat en toen ging school. Toen wil ik was het toen een gaan varen. Toen pat ik het 10 rand kopen voor mijn school. Die ding is, waar is die kaart? Toen ga ik naar mijn zoon in de huis. Toen drank ik daar bij alle huis. En toen... Ik heb die van jou naar jou Tommy toegestuurd. Ik heb het jou mooi gevraagd. Koop voor mij en jou oma een kan. John Chloe! Wat zei Binatje nou hier? Ik heb het jou mooi gevraagd. Gaan koop die kan wat voor jou en kom terug. Zij kan niet van mij willen vertellen van jou Tommy is goed. Ik kom ons... Die dan maar zullen goed overdag. Niet op die TV en die huisje. Zij kan niet verwachten. Zij loopt jouw eigen draaien. Jouw opa en jouw oma moet staan in de wacht. Voor je eigen oor bij kaarten. Hoe werkt die zaken dan nog? Maar toen zat ik daar, toen ik een movie en toen raak ik aan die slaap. Zij weet. Toen raak ik Zij weet waar. Uit liefde, uit vertrouwen, ik en zijn oma voor jou. Zijn oma praat diezelfde ding aan elkaar. Zij moet op die kunnen vertrouwen met elkaar. Zeg maar, ons krijg je die hoe Marcos? Kom ik jou aan elkaar zien. Zij moet jou vrienden kring, moet zij wat. Wanneer alle ziel is met jou, die omkomt van die bom, dan zij alleen niet. Nou moet zij die gevolgen dragen, maar ze zullen allemaal was samen. Zien ze? Zij zit nu in een situatie waar zij een alleen is. Zien ze? Alles is hand op de backup niet. Waar ze? Alles is hier niet. Zo zij moet was, dan biedt zij loop. Zien ze? Ik en zijn oma. Ik zal nou en dan bij Pitatie draaien maken. Hij zal ons misschien een dopje gaan kosten. Zien ze? Roei propie was mij al 3 vrienden. Ik heb net 1 vriend gehad. En het was hey. John, ik moet nou liever mijn kop schoon krijgen. Ik moet nou drinken. Nou moet ik drinken. Want ik moet nou mijn zaak achter elkaar zetten. Ik en zijn oma. John Chloe, zij maakt alweer te lang kop. Wat zeg je, Jannie? Zij maakt lang, man. Kom, hoor wat hier gebeurt. Voel je in mijn zak, nee? Dan koopt ze voor zijn opa en voor zijn oma een liter. Kom nou, waar we staan ze? Die maakt nog lang kop. Ze laat die wegkomen. Dan is je oma nou maar door. theater wat ik wil ontzettend maar hij viel zijn kan ik hem vatten. Oeh, Jannie, jij besluit nu dan maar zo aan mij. Jong, je moet nog gedrank worden. Want wat die kan gedoen het. Zij wil niet weten. Jij Wat moet de jouw plek bank op af die voor kant. hier kan terug hier. Ik heb misschien gezegd, je moet jouw John, bank af voor hier kan hier. John, die is mijn kind. En op die oude einde, ik heb haar vertrouwd. Maar vandaag, zij was recht. Zij was recht, ik moet geluisteren. Ik zet mijn voet neer in die race. Wil je jullie maken voor mij een beetje bij ons staan, Jannie? Die kant, onthoud zij toen ik haar gestuurd. Die kan niet meer naar kaart, naar voren toe gegaan. Die kaart is nog weg. Zij kan nog niet zien waar ze gaat. Wil je kan het niet hanteren als het zo gaat niet. Je kan het niet hanteren. Nou, hoekom schenk je niet van mij op een glaasje? Dan Oh, jij gaat er doen. Ik ga. Jouw wijn alleen drinken. Ik ga. Ja, nou wijn gaan nou komen. Ons moet nog drinken, want ons moet nog... Hoe gaan we ons maken? Jij wil nog dit heel dag zien. Hij is winter hier buiten. Ons moet uit hierdie situatie komen. Niet terwijl jij dit denken van jou wil die beste maken een bankkaartenvaag hier. Denk je dat is recht? Ja.
En jy gaat ook die hele tyd die wyn staan en opdrink. Nee, maar jy weet mos ek moet drink van hy wyn. Nou wil jy alleen drink. Jy dit nou weer. En dan wil jy heel tyd remoe. Ek kan ook hier stoel nie. Ek moet bang, want ek moet die situasie uitzoeken. Nee, maar jy syp te veel. Johnny, wat Bona nou waar, dan? Peter? John, praat van die duivel uit trap jy op sy steer. En nou, wat is dit nou hier wat hier aangaan? Kom, drankie. Toe jy diep rustig aan. Loop ek in Peter draai. Nou, hoekom nooit jy vir Peter na ons plek toe vir ons wyn? Waar het jy Peter, teen die jy man? wil ons net iets sê. Waar het jy teen die man? John? Waar, Binatje? Jy's gewaarheid oor 'n bina. Hey, Hoekom bring jy mense hier aan voor sy wyn? Jy bly met mense. Goeie dop. Ek is nou nie. Skink vir jou. Nee. Binatje! Ja, Pietie, kom sit hier. Kom skink vir jou wat op. As jambang. Ek moet nie ander mense se wyn drink. Was sit hier, man. Die met die worry nie, man. Daai man weet nie wat gaan hier aan nie. Hy het sy bankkaart vir sy klimmetje gegee. As jy seker. Ek is seker van my saak, ja. Pieter, hoekom drink jy nie die glasie? Ja, maar. Ek wil eers gesels met jou. En nou, wat ben jy met my gesels? Daai mos jy man vir jou nie. Hy nou bedoel is geen man van my. Ek is 'n man vir jou. Wil jy weet as hy nie eens 'n bankkaart vir jou kan gee nie. Wie die man het sy bankkaart vir die kind gegee nie van? Hoekom? Hierdie Nee ek. man. Nou, hoe sien? Hier is my bankkaart man. Hoe sien? Hier Wat is my gaan aan? bankkaart. Here, Pieter, jy's mos 'n ryk man. Ek sê dan jou, hier is my kaart aan man. Nou, My pinnommer is aan. Ek die sê hele dan vir jou. beersie van my. En Sê dan die vir man, die Johnny. Hy was jou man vir jou nie. Doen hy dit, die man? Hy was jou Ek man moet nie. stres elke aand oor ete. Hy het gewoon niet te willen koop. Maar ek het die beren. Klaar mijn baas veel gee. Kom ons stappen eruit. Van mijn koers, waai. Nou, hoe bedoel je dan? Die man is hier lief jou. Kom kan hij niet jouw bankkaart. Zijn bankkaart voor jou geven, maar ik moet mij 3 bankkaarten voor jou geven. Jy weet dan, jy gaat iets in die tele. Johnny gaat die weer die. Jere, weet je, ik is zo krankelijk nog. Ja. Ga dus Die graag hier wil ik langs. opraken. Jij moet dat drinken. Ons gaan. Kom. Kom. Goedemiddag, om 6 kom ik op de voor. Ik dacht, ik ben naar opa zitten. Je opa kan koopjes daar. Ha? Hoe is je opa? Je opa weet en hij speelt voor mij. Ik zal zo voor die kans, weet niet voor nog in 5 jaar met vrouw. Dat is maar die kans maar niet voor hem vergeten weer Maar daar. dat is nog niet mijn schuld, was nog niet. Dat is jouw schuld, dan zijn wifi. Zeg de wifi. Ik heb je wifi niet daar man. Maar mijn opa Je moet fucking met geld bang. Maar die zijn niet voor, kan niet. Dame? Dame? Is je naam? Sabina. Sabina, alsjeblieft man. Ik is een man wat oor mijn geld is. Waar is Ik het? zal mijn opa zeggen. En je opa moet zelf die dan beginnen om zelf te kopen zo. Die zijn schuldig. Zeg voor hem, zeg opa, die is schuldig. We gaan hem zelf die naartoe kopen. Is het? Al gaan mijn opa van mijn skiën, maar Jij, zeg voor opa, je opa, ik ga nog achterna jou. Ik zoek mijn fucking geld. Zeg voor hem, vanavond, voor hij hier dat aan kost van hem. Ik ga zeggen zo. Ze moet voor mij zelf skip. Dame, bye bye dame. Waar is die kut? Bina! Hoe heb je zo lang, hè? Een mens maakt drank. Poedro zei, opa moet me betalen. Wat? Hij gaat die doen vol maken, maar opa is van betalen. Maar hij weet mos, ik ga zich jagen. Hij zegt over na, hij gaat op. Zie je nou? Kijk, ik ga hem trap. Hoe kom je die kaart laat weggaan, anders deed ik om aan betalen? Nou moet ik nog met. Jij weet niet, man. Je moet bij je gaan, opa. Jong, gaan zoeken voor je een handvlak. En ik ben er nog bij jullie nog laat.
was van loop. Ik zo nog een beetje zin, ik ga kapot de hand, ik ga lopen. Ik heb die loop, ik Zo heb nu is er Ik heb geleerd. losko. Was je los? Kom je naar Jelle, Losko, moet dan op kan je je sijpen los, opgepast. de rang voor ons. Los, rang voor ons. Volgende keer zoeken ze weer te plannen, die losko plannen weer. Ja, maar hoe is Stijn, ik kan me daar voor oma Maar jij moet weer eind vandaag oma zijn. Nee, maar ik zoek leren. Mijn oma zijn kaart op. Mijn opa zijn kaart. Ik kan niet verstaan. Ik heb nog geleerd. Wie heb Jij is de onwissel. Je is de onwissel doen dingen op de eigen tijd. Dus wanneer we mensen zeggen, wanneer je dingen doen, is dat Ik zou willen zeggen. Wanneer zou je zeggen dat nou waar het weg is, Maar dan ik wordt je kan nog nog die gezegd. uit. Die Op van wat jij niet? mij. Waarom moet ik jou? Hoe zeg je mij nou eerst? Maar ik heb gelopen, ik hoor nou. Geef je dan die tips aan? Maar ik heb dus gelopen. Ja, maar zien die goed het zelf, dingen beplannen. We doen dingen samen, we doen dingen samen. Ja, maar dus nou gaan. Maar dus weer nou gaan. Maar dus nou gaan, waar? Ik ga niet aan elkaar praten. Ja, nou. Ana zo. Maar ja, die. Manichi. Manichi. Zij hoor wat dan nog. Dat is mijn familie. Wat de familie zijn moet zo mondo. Jannie, Ik ga niet jij zo aan zult elkaar dat zien. man. Ik ga zo niet aan elkaar zien. Ik mijn ja, Jij wie dan, man? Jannie, jij